tofu. Ja, daar komen tofu. Vegetariërs mee. Maar weer wat dat nieuws. Dat kent moeders niet. Nee, ik ben geen vegetariër. Er komt een slachthuisstraat in Nijmegen. Slachthuis Hilkman stond een paar jaar geleden nog op de plek van de nieuwe straat. Dierenliefhebbers vinden het een vreselijk idee en voeren actie. Maar wat vinden Nijmegenaren van die naam? Prima. Het stukje historie, hè? Ja, een beetje ongepast, zou ik zeggen. Hoezo ongepast? Ja, het is niet echt iets wat je zou benadrukken in een straat. Waar je aan wil worden herinnerd als straat zijnde. Ik vind het een beetje een rare naam voor daar Slachthuisstraat. Slachthuisstraat? Ja. Beetje vreemd. Een beetje vreemd. Ze kunnen toch iets anders verzinnen? Wat heeft het met, ja, waarschijnlijk heeft er ooit een slachthuis gelegen. Anders zou ik er me niks bij voor kunnen stellen. Dus. Namen zijn heel vaak gebaseerd van straten op gebeurtenis, personen of wat er is gevestigd of zo. Hè. Ja, dat is nog wel vroeger uit natuurlijk. Ja, dan zat daar een slachthuis. Klopt. Ja, dus ja, zo worden die straatnamen gemaakt. Ja, vind ik niet zo'n denderende naam. Nee. Neem iets van Nijmegen of zo, iets... maar niet de Slachthuisstraat. Slachthuis is verleden tijd daar. Kunnen ze beter Hilkman noemen, vind ik dan. Hilkmanstraat. Ja. Op sociale media komen meer ideeën langs over een straatnaam. Bijvoorbeeld Tofu-steeg. Ja, dat is wel een goed idee. Ja, tofu, is dat goed? Ja, waarom niet? We hebben Indonesische mensen hier wonen, dus waarom niet? Tofu? Ja, daar komen tofu. Vegetariërs mee. Maar weer wat nieuws. Dat kent moeders niet. Nee. Ik ben geen vegetariër. Nee. De mensen die we spraken zouden een verhuizing in elk geval niet tegen laten houden door een straatnaam. Ik laat mijn keuze niet afhangen van de naam van de straat. Nou, de naam van de straat zou me niet zoveel uitmaken, nee. Nou, ik ga er sowieso niet wonen, want ik woon lekker rustig in een dorpje, dus...